Braafvleesbees. Weet jy se? Jakusina? Charlotte. Ons gaan nou die ghost pepper liedjie traai. Start deel. Geniet hom. Vat so 'n mond. Kyk. Voel dit. Dis so erg, hè? Heel opsakkie. Mediteer. Dis lekker kook. Vroeg is een jam. Jy ook lyk fijn. Jy is so sweet al. Dis nou 420. Niet 20 secondes. Kijk. Bring je handen, Chris. Ik wou wel de eerste 5 minuten en het is een half uur dan weg. Dit is wel lang, hoor. Mijn mond gooi als het waait. Ons is gewoon bang aan het krijgen. Zo daar maar, wat zeg je, hoor? Ja! Nee, ja, dat is die ons zo mooi kijk nou. Zo net jy net toe. Seer. Jy weet het. Dit is die warmste ding wat je in de wereld Zo 3 minuten 15 seconden. Soes! Ik vind was het makkelijk afgegaan. Je bent een beetje bier. Ag, wat jy drink. Ja. Pins en needles. Ja, ik zou ook gaan op krijgen. Zo je lukt er door. Snel half. Heel deze jam. Nee, die heeft dus nu. Hoe doen dit make-up bij? Het is kak. Is hier goed? Oh. Ik denk dat ik een lange team in de wereld mag. Ja, waar lekker curry. Pot curry en zo. Mijn hand is dood. Nee, waar? Nee, nee. Nee, ik doe niet. Je hebt nog niet in 40 seconden. Luchtpijl eruit. Wow. Kan ik voor mijn arm zien? Nou kom je benauwdheid. Hey. Nou kom je benauwdheid. Oeh. Was je als ook compie? Ja, astma. Nee. Nee, helemaal. Nog een medium, iets anders. Dit is mega fijn. Kerstskoon is heel. Je wordt just champion. Wil je nu bij? Je staat er weer hoor. Yes. Je bent goed. Mijn tong brandt aan. Je weet wat een schoon is. Kom je wat je kan doen. Zet wat je verwacht. Kijk eens bier. Ja.
Waar is Roy nou so weer? Sê jy al 12 secondes? 10 secondes, jy al 9. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Champion! Champion! Oh. Jammer. Ons werk klein gevat. Dis bleek. Al so baie pitte dan ook geweest. En ons is heel bol pitte. Nou is anders is net droog, crunchy. Ja, so saam. De rug en crunchy, te warm. Ja, raak jy ook weer, so. Al die kleren wat uitgesit. Split issues. Ja, sien kyk, man. Nie burp nie, want dan draai ek weer. Nou help nie. Ja, dit al weer. Kijk wat jij van ons zo lekker. Ek het klein gehad. En ek eet wel. Jy sê quail. Maar Nou, ek is geneties ontwerp om gewoonte te begin kan ek so maar met klein vlees op die boil word. die weer is nog baie. So wie is duiselig? Nee? Seker van julle duiselig. Was. Maar die hele tyd uitgehou gegeven nie. Hy maak dit. Ja. Ja. Nie burp nie. Heel mijn mond brandt zo. Nie burp nie. Precies jou zien. Jy dit sê. So as 2 dae kan jy altyd video maak. En die kaart volg. Dus dat is die kant. Die kant is mijn tong. Maar dat is wel een gevries van de tijd. Hier in oh right. Ja. Ik ben amper zo kort op bij. Mijn maag heeft net gezegd, kan je niet. Dat is een vraag. Joh, drank erger. Oh, niet burpen, nee. Oh. Ik vind het zo'n minuut of twee lijf om te realizen. Dat je niks te doen heeft. Sorry, my kamer. Om te werk. Selfie. Kun je nog een burger? Wil je nooit? Ja, my staan. Ek glo julle dis ek julle word rooi en word julle bleek. En word julle weer rooi en word julle weer bleek. Wat is nou? Dis rooi. Nou raak jy weer bleek. Dit is net baie rooi.
Ja, ook heel mooi. Dat is natuurlijk tof. Man. Dat is weet niet eens. Yes. Ik heb 5 minuten gehouden. Ja, ik zit op precies 5 minuten en half gedrukt. Hier. Ik zou niet 5 minuten. Bij academie gaan we mijn levensreacties hier, maar zit dus. Ga niet weg. Ja, maar toch, hè, dan moet je heel dicht in de mond. Zowel, dus daar niet. Het is 20. Wat is het nou? 10 minuten? Nee, dat is niet. Zo anders. Dan kun je een beetje kijken. Als je wel 5 minuten terug, dan moet je niet genoeg stoppen. Dat opbrandt. Voel je het hele maag ook? Oké, ja, dat is niet. Ja, zo. Dat was een panic attack gehad. Doe je weer bij. Kant tussen je tong, achter in je keel. Dat is een ding. Ik wil zeggen, je tong het kuit is eigenlijk tussen de kant. Maar ik kan tegen mijn tong, dat is ook zoiets die ergste. Wauw. Ja, als ik hier dan zit aan het Ja, maar dat is waarom ze vragen waar niet. Dat is amper mij was. Dat is warm ook. Toen mijn mag is zo die dus op gaan trekken. Dat is voor een allergische reactie. Dat is eigenlijk wel goed. Blijkbaar is het goed voor je. Maar dat is mooi doorvinding. Kijk, waar heb je dat? Het is heel leuk. Mag ik niet meer op de weg? Ja, op mijn tong. Ja, hè? Knap dan. Onder mijn tong. Onder mijn tong aan de kant, dat is goed geproduceerd, nee. En als je door met uit was, een inkomt. Dat is wel weer. Dat zou ik niet tussen de tekenen. Ja, ik kan niet meer eten. Maar je moet. Hoe kom maar bij jou? Ja. Ik heb een keer. Ja, dat is een mooie deze. Je moet terug gebruikt. Baby. Toch een keer. Dat is goed te laat, hè? Dat is wel heel wat. Ja, ik is meer bang voor die nagevolgen. Hier kan ik echt nog. Wij zien. Probleem. Ik ben goed, zei het is een biljet. Nee. Het is een biljet. Ja, dat zei je. Hoe werkt het? Ik weet niet of het McDonald's gaat, net niet voor me. Was jij blij? Ja. Dat is wel ik. Zeer leer. Je mond. Ik ben niet rubbers geweest. Dat is gewoon. Zoals op dit. Mijn mond raakt het verschrikkelijk. Dat is mooi. Mooi zeg. Dat is hard gevriend. Ja.
sit. En linger nog een klein beetje. Bijna manageable. Graag een keer dat ze voor gegooid en zo'n paniek gegooid. Dat blijft verstuk of iets in de park is.